Ama wordt wakker in een kleine hut van takken en bladeren, diep in een uitgestrekt bos. Geen wekker, alleen de zon die haar vertelt dat het tijd is om op te staan. Ze kent maar zo'n 30 mensen, haar familie en haar stamgenoten. Ze hebben geen vast huis. Waarom? Omdat ze constant op zoek zijn naar eten. Ze volgen de kuddes dieren en de seizoenen. Altijd op weg naar nieuwe plekken. Geen school, geen werk. Het leven draait maar om één ding: overleven in een gevaarlijke wereld. Ik ben Jean-Eric en dit is jouw flashback naar de wereld van Ama. De tijd van jagers en verzamelaars. In mijn vorige video vertelde ik jou over de scheppingsverhalen rond het kampvuur. Dit was de tijd waarin Ama leeft, de prehistorie. Dit tijdperk start als mensen gereedschappen gaan gebruiken. Zo'n 70.000 jaar geleden leefden onze voorouders, de Homo sapiens, alleen in Afrika. Maar het leven begon te veranderen. Mensen werden slimmer en het klimaat veranderde. Eten vinden werd moeilijker en uit nieuwsgierigheid gingen sommige groepen mensen op zoek naar nieuwe plekken. Ze volgden rivieren en kustlijnen of liepen achter kuddes dieren aan die ook op zoek waren naar voedsel. In verschillende golven verspreidden onze voorouders zich over de wereld. Eerst via het Arabisch Schiereiland naar Azië en Europa. Later staken sommige waaghalzen de zee over naar Australië en weer later naar Amerika. Maar elke plek waar ze aankwamen was totaal anders dan wat ze in Afrika gewend waren. Dit zorgde ervoor dat hun uiterlijk in de loop van duizenden jaren veranderde. Mensen die zich het beste aanpasten, overleefden en gaven hun betere eigenschappen door aan hun kinderen. In koude gebieden, zoals Europa, moesten mensen zichzelf warm houden. Een lichtere huid en steviger lichaam hielpen daarbij. En weet je hoe mensen in Oost-Azië hun kenmerkende ogen kregen? Die veranderden door de vele sneeuwstormen en koude wind, zodat ze beter beschermd waren. In warme gebieden, zoals Afrika, was een donkere huid handig om je te beschermen tegen de zon en hielp een slank lichaam om af te koelen. Ook speelde de zon een belangrijke rol. In gebieden met weinig zon, zoals Noord-Europa, kregen mensen met een lichtere huid makkelijker genoeg vitamine D, wat nodig is voor sterke botten. Maar er was nog iets bijzonders aan de hand. Toen onze voorouders in Europa en Azië aankwamen, kwamen ze andere menssoorten tegen. In Europa ontmoetten ze bijvoorbeeld de Neandertalers. Zij leefden al duizenden jaren in Europa. En ja, Homo sapiens en Neandertalers werden soms verliefd op elkaar en kregen kinderen samen. Neandertalers waren sterk, gespierd, hadden grote hersenen en konden goed overleven in de kou. Best aantrekkelijk, toch? Veel mensen uit Europa en Azië hebben nu nog steeds een beetje Neandertaler DNA, soms wel tot 10%. Dit kan invloed hebben op je haarkleur en zelfs je gezondheid. Maar ongeveer 30.000 jaar geleden verdwenen de Neandertalers. Sommige wetenschappers denken dat Homo sapiens uit Afrika slimmer en beter georganiseerd waren, waardoor ze uiteindelijk de Neandertalers verdrongen. Vanaf dat moment waren Homo sapiens dus de enige mensensoort op aarde. Best een creepy gedachte, toch? Onze voorouders leefden ooit samen met andere mensensoorten, maar nu zijn wij de enigen die overblijven. Dat is wat ze noemen natuurlijke selectie. Alleen de soorten die zich het beste aanpassen, overleven. En dit tijdperk stopt als mensen overal ter wereld beginnen te schrijven. Wist jij dat 1 op de 14 mensen die in de afgelopen 2 miljoen jaar op aarde hebben geleefd, nu rondloopt? Best bizar, toch? Maar als er geen boeken of teksten over deze tijd zijn, hoe weten we dan wat er gebeurde in de tijd van Ama? Nou, dat weten we door de sporen die ze achterlieten. De sporen van oude stenen gereedschappen, tot grotschilderingen en zelfs muziekinstrumenten. Als de zon ondergaat, verzamelt Ama's stam zich bij het kampvuur. Ze dansen, vertellen verhalen en maken muziek met fluiten van dierenbotten. En als ze een dier hebben gedood, dan houden ze rituelen
om de geest van het dier te eren. Voor de natuur en hun voorouders is er altijd respect. Want zonder hen kan je niet overleven. Maar waarom noemen we deze tijd ook wel de steentijd? Namelijk omdat Ama en haar stam stenen gereedschappen gebruiken om te overleven. Ze maken messen, speren en bijlen van ruwe stenen om te jagen op dieren zoals mammoeten en reuzenherten. Vuur is misschien wel de grootste uitvinding in Ama's tijd. En het verandert alles. Want denk hier eens over na. Voordat er vuur was, waren mensen zwakker dan heel veel dieren. Maar met vuur werden mensen sterker. Want giftige planten kunnen worden gekookt. Vlees wordt makkelijker te eten. En hierdoor krijgen onze hersenen meer energie. En vuur houdt mensen ook warm in de koude nachten. Het geeft licht. En, misschien het allerbelangrijkste, het houdt wilde dieren op afstand. Vuur zorgt ervoor dat de mens de baas wordt in een wereld vol gevaren. De kunst van het vuurtje stoken verspreidde zich 300.000 jaar geleden als een lopend vuurtje onder de Homo sapiens. Mensen hadden 2 manieren om vuur te maken: door stokken tegen elkaar te wrijven of later met vuursteen en ijzervonken te slaan. Stel je voor, jij bent de eerste die vuur weet te maken. Hoe spannend moet dat zijn geweest? Elke dag is een zoektocht naar eten. Ama's vader leert haar broertje hoe je wilde dieren moet vinden. En Ama's moeder leert haar welke planten veilig zijn om te eten. Ama heeft iets wat wij nu niet meer hebben. Ongekende vrije tijd. Zij en haar familie hoeven maar zo'n 4 uur per dag te werken. Namelijk om voedsel te verzamelen. Niet de hele dag naar school dus of naar kantoor. En de rest van de dag is voor rust, verhalen en familie. Maar dat betekent niet dat het leven altijd makkelijk is. Elke dag is er gevaar van roofdieren, natuurrampen of ziektes. Veel kinderen overleven hun jeugd bijvoorbeeld niet. Een simpele verkoudheid, dat kan al fataal zijn. De gereedschappen van Ama worden met de tijd steeds slimmer. Kleine stenen worden aan speren vastgemaakt. En ze beginnen langs rivieren te wonen, waar ze vissen vangen en water vinden. En er gebeurt nog iets bijzonders. Namelijk een van de meest bijzondere vriendschappen in de natuur ontstaat. Zijn jullie niet bang voor de wolven? Ja, hartstikke man! Nee joh, we slopen die dingen. Terwijl de meeste dieren mensen maar eng vinden en uit de buurt blijven, zijn er een paar wolven die het volgende denken. Hé, misschien kunnen we die mensen gebruiken. Ze komen steeds dichter bij de hutten, op zoek naar eten. En in plaats van elkaar aan te vallen, beginnen mensen en wolven samen te werken. De wolven helpen met jagen. Ze waarschuwen voor gevaar. En als bedankje geven mensen ze hun restjes eten en bescherming. Dit is een gouden deal. Langzaam maar zeker worden de wolven tammer. En zo ontstaan de eerste honden. Ze worden gefokt voor speciale taken, zoals jagen of beschermen. Maar let op, dit is het begin van iets groots. De mens ontdekt hoe ze niet alleen wolven, maar ook planten kunnen temmen. En dat, beste geschiedenisgenius, is het begin van een revolutie die de wereld voor goed zal veranderen. In de volgende video ontdek jij hoe één klein zaadje de geschiedenis van de mens
compleet op zijn kop zet. Beste geschiedenisgenius, zou jij liever als jager-verzamelaar hebben geleefd? Of in de moderne tijd met al onze technologie? Ik ben benieuwd naar jouw antwoord. Tot snel.